Dames en heren, hartelijk welkom bij deze zaterdag muziek. Dit jaar speel ik alle symfonieën, orgelsymfonieën van Charles-Marie Widor. Over het hele jaar heen verspreid. Vandaag is het de beurt aan de eerste symfonie. Widor wordt ook wel de vader van de orgelsymfonie genoemd. Als ik eventjes de situatie schets, in Frankrijk na de revolutie is er eigenlijk sprake van een verval op cultureel en zeker ook muzikaal en zeker kerkmuzikaal gebied. Zachtjes aan begint zich dat weer te ontwikkelen. In eerste instantie speelt men vooral muziek die geïnspireerd is door de opera, Italiaanse opera, salonmuziek, vaak hele frivole, typisch wereldlijke, wereldse, zoals u wilt, muziek. En in de tweede helft van de 19e eeuw begint men zich weer te interesseren voor de serieuze muziek, om het zo maar te zeggen. En ook voor de kerkmuziek, voor de traditie. Een van de belangrijke figuren in die tijd is ongetwijfeld Ludwig van Beethoven met zijn symfonieën. Dat wordt echt een eikpunt. En ook in Frankrijk gaat men in de jaren 70-80 van de 19e eeuw weer symfonieën voor orkest schrijven. En een andere figuur, zeker in de orgelmuziek, is natuurlijk Johann Sebastian Bach. Die wordt ontdekt. Charles-Marie Widor besluit om in navolging van die Beethoven symfonieën te gaan schrijven voor orgel. Dat is nieuw. Orgel is natuurlijk een heel ander gegeven dan een orkest. Maar de orgelbouwer Aristide Cavier-Coll was iemand die van het orgel ook iets orkestraals maakte. Door vernieuwing van klank en van dynamische mogelijkheden. En die Aristide Cavier-Coll is overigens ook hier in de Dom geweest in de 19e eeuw. En heeft zich zeer positief over dit mooie Betz-orgel achter mij uitgelaten. Widor schreef een tiental symfonieën, zeer wisselend qua stijl. Hij laat zich ook meeslepen door de bewegingen in de muziek in zijn tijd. Die eerste symfonieën, daar staat hij eigenlijk nog met één been in die wat frivolere wereld. En tegelijkertijd is er ook alweer de invloed van Mendelssohn en van Bach. Een mooi voorbeeld is het 1, 2, 3, 4, 5. Vijfde deel, de Mars Pontificale. Dat is dus een pontificale mars. Een typisch Belle Époque stuk, zou je kunnen zeggen. Met een synthese van monumentaliteit en tegelijkertijd trivialiteit, mag je toch ook wel zeggen. Aan de andere kant is de finale weer een echte fuga. En dat is dan natuurlijk weer de invloed van Bach. Daarom speel ik ook Bach. Ik speel Mendelssohn omdat hij eigenlijk een beetje doorgaat op die stijl van Mendelssohn. En omdat een sonate een soort voorloper is van het soort symfonie dat Widor componeert. Volgende week zingt hij de Domkantorij, Passie, muziek. Het is dan alweer passietijd. Aanstaande woensdag is het As Woensdag. En op 2 maart is hier het volgende concert rond Widor dan met de tweede en derde symfonie. Er is straks een collecte aan de uitgang. Er zijn schalen waarin u geld kunt deponeren en er is ook een pinzuil. En u kunt ook gebruik maken van de QR-code in het programma om geld over te maken. Doe dat alstublieft, dan kunnen wij doorgaan met deze mooie serie. Ik wens u veel genoegen.